bij het BETX-project. Wat heb je allemaal nodig om deel te nemen aan dit project? Om te beginnen natuurlijk een soldeerbout. Zoals deze weller in dit geval, maar het kan natuurlijk met iedere soldeerbout. Er hoort natuurlijk soldeertin bij, een kniptangetje, schroevendraaitje, universeel meter, digitaal, handiger soms analoog. Een oudje in dit geval, maar hij werkt wel. En ongetwijfeld voor de meesten van ons ook een bril en een pincet. Nou, wat er allemaal nog omheen ligt, zal ongetwijfeld ook van pas komen. Waarbij als onderdelenbron alle mogelijke eerdere bouwseltjes, oude radiootjes, etc. van pas komen. Zoals te zien is, wordt veel van die schakelingetjes ook al op losse printplaatjes gesoldeerd. Dat is ook meteen de manier waarop de BETX gebouwd kan worden. Dus een printplaatje, daar de onderdelen op. Even opletten met de lengte van de draden zo kort mogelijk. En ja, bij voorkeur een beetje driehoekverbanden erin, waardoor het geheel ook als je hem wat harder neerzet, niet meteen een hele andere constructie wordt. Nou, per schakeling is een printje te doen, zoals deze persoon heeft gedaan. Die heeft een heleboel schakelingetjes later samengevoegd. Zelf heb ik gekozen voor een grotere printplaat en daar de schakelingen op. Het blokschema. We zullen even het blokschema doorlopen aan de hand van zenden en daarna aan de hand van ontvangen. De microfoon wordt een beetje versterkt. Dat signaal gaat de mengtrap in. Bij die mengtrap komt ook het signaal van de oscillator. We volgen de rode pijltjes. Dan komen we aan een versterkertje die twee richtingen opwerkt. Maar we gebruiken nu de richting van het rode pijltje. Dus het signaal uit de mengtrap wordt iets versterkt. Daarna wordt het gefilterd. Daarna wordt het nog een keer versterkt. Daarna wordt het weer in de mengtrap met het signaal van een VFO gemengd. En vervolgens wordt het weer versterkt. De juiste frequentie wordt eruit gefilterd. En nog een keer versterkt. En uiteindelijk een laag doorlaatfilter, waardoor de harmonische binnen de perken blijven. En het gaat naar de antenne. Omgekeerd hetzelfde. Vanaf de antenne komt het signaal door het filter. Kan nooit kwaad. Er wordt hier de blauwe pijl gevolgd. Een relais gebruikt om de voorversterker heen te leiden. Om de eindversterker heen te leiden. Dat gaat het bandfilter weer in. In dit geval wordt dit versterkertrapje gebruikt. Het wordt met dezelfde VFO gemengd in de mengtrap. Gaat weer het versterkertje in. Komt het filter in. Wordt weer versterkt. Komt weer een mengtrap met de oscillator. En uiteindelijk, dit was de blauwe pijl, wordt het laagfrequent versterkt. En gaat de luidspreker in. Dus dat is eigenlijk het hele blokschema van de hele transceiver. Kijken we nu specifiek naar bijvoorbeeld eerste module waarmee we kunnen beginnen, is de luidsprekeraansluiting die we hier zien. En het signaal is versterkt door een eenvoudig en goedkoop IC'tje, een LM386, wat weer op zijn beurt aangestuurd is met een eenvoudig NPN versterkertransistortje. En dat kan van alles zijn, een BC107, een BC547, 2222, maakt allemaal niet zoveel uit. Wat ruisarmer is een BC109, maakt allemaal niet zoveel uit, als het maar versterkt. In plaats van deze versterker kan je natuurlijk ook een eenvoudig compleet versterkertje kopen. Of misschien een oud middengolfradiootje wat je gesloopt hebt, waar het versterkertje het nog van doet. Dat zou je dan op die manier kunnen gebruiken. Nou, dat ziet er dan uiteindelijk zo uit. Bij mij een hoekje van een printplaat met het IC'tje op zijn rug. En door de printplaat heen heb ik dan gaatjes geboord waar ik de bedrading doorheen loop. Dat doe. Dat is het eigenlijk zo'n beetje. Abonneer op mijn kanaal.